Het Ministerie van Handel, Industrie en Toerisme heeft na overleg met relevante stakeholders besloten om per 1 mei 2019 een verbod op de import van styrofoam door te voeren en deze volledig uit te bannen vanwege de negatieve gezondheidsaspecten bij het gebruik van styrofoam. Derhalve zal vanaf 1 november 2019 een verbod gelden op het gebruik van styrofoam zelf. De nadruk zal gelegd worden op styrofoam die in de horeca gebruikt wordt als verpakkingsmateriaal. Het gevaar voor de volksgezondheid zit voornamelijk in dat bepaalde stoffen vrijkomen bij verhitting en bij het verpakken van warm tot heet voedingswaar in verpakkingsmateriaal van styrofoam. Styrofoam bevat namelijk benzeen en styrene, twee bekende kankerverwekkende stoffen die in voedsel of dranken terecht kunnen komen. Thans zien steeds meer bedrijven het belang van het gebruik van milieuvriendelijke producten in en investeren ze daarom dan ook veel meer in deze producten. Zo hebben Torarica Group of Hotels, Kirpalanis NV en het Amazon Conservation Team reeds de stap ingezet tot het vervangen van hun plastic en foamproducten. Ze geven aan waarom ze over zijn gegaan naar het duurzaam alternatief. Er zijn daar een aantal redenen voor. 1, het is slecht voor het milieu. En 2, het is ook slecht voor je gezondheid. Styreen is een van de componenten van polystyreen. En polystyreen is een van de grondstoffen van, laten we het even noemen, piepschuimen, wegwerpbakjes. En het is aangetoond dat bij verhitting van deze bakjes dat er een lekkage kan optreden en dat styreen eigenlijk vrijkomt. Het is een schadelijke stof en in je voedingsstoffen terechtkomen. Dus dat is een van de redenen waarom we zeggen, nou we gaan daar rigoureus mee om. We gaan dat uitbannen uit onze groep. Slecht voor het milieu. Het zijn allemaal producten die niet tot heel slecht afbreekbaar zijn. Dus het komt in onze omgeving terecht en we zien het elke dag in de straten van Paramaribo, hoe vervuild die zijn. En Torarica wil daar wel een belangrijke rol in spelen. Kirpalani is een groot bedrijf en wij willen absoluut ook bijdragen aan een schoon milieu. En het is in deze tijd niet zo makkelijk, want bijdragen aan een schoon milieu heeft de nodige uitdagingen. Maar we zijn erop gericht om ook het milieu zeg maar, te beschermen. En daarom hebben we besloten om milieuvriendelijke zakken te verstrekken. Nou, we zijn vrij recent begonnen. Ja, dus, zeg maar dit jaar is het begonnen. En het is bijna nog in een pilotfase. En we kijken hoe dat gaat. Maar we zijn vastberaden om hiermee door te gaan en zelf verder uit te bouwen. Well, you see what's happening in the world these days is plastics are starting to get in the environment everywhere on the planet. So in the oceans, you have these gigantic islands of plastic waste. You have plastic in all over the forests. In every country you see plastic. It doesn't degrade for maybe centuries. And so people are thinking about especially these single-use plastics that are so common in fast food restaurants and everywhere, in every kind of commerce, everything that we trade. You deal with plastic and often it's throwaway stuff. So we're looking for a solution to assist with changing that to have at least biodegradable things. If it's going to be a one-time use, at least it could be biodegradable. But this very small bamboo-like plant I never thought about using, and then one of our staff members thought about, what about this as a straw? So now we've been kind of doing a pilot. We have a number of sections, let's say maybe 1,000 of these is 250 SRD we're paying, and that is something just as an initial start to test out. We're not
selling them or looking for buyers right now, but it's to learn about the product. Wat vinden de bedrijven van het initiatief van het ministerie om plasticprodukten te vervangen met milieuvriendelijke producten en verpakkingen? Het initiatief juichen wij als bedrijf goed. Al dit soort initiatieven zijn goed. Maar we merken wel dat het vaak best wel lang duurt voordat er resultaat komt. En wij hebben dat proberen te doorbreken door heel duidelijke targets te stellen. Dat we binnen een periode van 3 jaar zeker 25% minder plastic willen gaan gebruiken hier in het bedrijf. En daar hangen dan een aantal acties aan vast. Ik vind het een fantastisch initiatief. En dan praat ik ook gewoon als meneer Cross zelf, ja, op eigen titel. Maar ook als Kerpelani. Ik denk dat niemand kan zo'n initiatief verkeerd vinden. Wij willen graag een schoon milieu. We weten, bijvoorbeeld er drijft een groot eiland van plastic in de zee. Ik kwam ergens gisteren nog en ik zag een heleboel plastic flessen in een goot liggen. Echt heel veel, het is bij een winkel, dus iedereen gooit daar zijn flessen, petflessen. En ja, waar gaat het naartoe? Dus als er een initiatief is om het milieu te beschermen, nou dan kunnen we niet anders doen dan het een goed initiatief vinden en erachter te staan. I'm very happy when government gets involved, and that's very important. And I think it's going to make a big difference. If people just hear it from us, a conservation group that's not a very big group either, it's a lot less affecting the country, where people might listen less. And so I think that's very exciting. Als oproep aan mede-ondernemers gaven ze mee. Laten we verantwoordelijkheid nemen voor ons milieu en zeker voor de gezondheid van onze medemens. En laten we een steentje bijdragen tot een schoner Suriname en een gezonder Suriname. Ik denk dat altijd wel te waarderen is. Dus een oproep om alle maatregelen te nemen die het milieu besparen. En je kan heel klein beginnen en dat verder uitbouwen. Maar elke bijdrage op dit moment is denk ik een stap vooruit. Als heel Suriname, en zeker ondernemend Suriname, overgaat tot milieuvriendelijke maatregelen. Het hoeft niet alleen maar te zijn zakken, maar ook andere zaken die te maken hebben met milieuvriendelijkheid. Verbranden van afval moet ook op een verantwoorde manier gebeuren. En het gebruik van plastic flessen en andere stoffen. Als iedereen zich daarvoor inzet, dan krijg je, en natuurlijk ook een stukje beleid vanuit de overheid, dan kan je pas het milieu goed beschermen. Want wij mensen zijn heel makkelijk. Hoor. Plastic is makkelijk, dus je stopt er weer zo in een plastic zak en daarna gooi je die plastic zak ook nog in het milieu. Maar als mensen bewust worden, en hiermee willen we eigenlijk ook een stukje bewustwording creëren, ook bij de bevolking, dat mensen weten van hé, het kan anders. When people see other people using biodegradable products, I think in general people believe in it. There's a general feeling of that's something that's good. And so I think when one company sees another company, or let's say a restaurant, they're using these straws in the restaurant and people like it, the customers like it, the other businesses will notice that. And you see how around the world, for example, plastic bags are becoming illegal in some countries. And it doesn't matter if it's the tropics or Europe, it's kind of around the world. You see that there's people either arguing for it or it's actually becoming law. Vooralsnog is toegestaan de import en het gebruik van styrofoam die niet voor direct consumptieve doeleinden bestemd is, waarbij de kans op verhitting miniem of niet aanwezig is en ook nog gebruiksbestendig is, zoals de styrofoam koelboxen voor koeling van groenten, fruit en vis ten behoeve van de productie en export. De import van styrofoam ten behoeve van voornoemde doeleinden zal door het Ministerie van Handel, Industrie en Toerisme vergunningsplichtig gesteld worden.